Spoiler alert. Spoiler alert. Even onze molwatcher erbij halen. Elisabeth, goedemorgen. Goedemorgen, Michel en Jarne. Hey, goedemorgen. Heb jij nog wel goed geslapen eigenlijk? Want heel veel kijkers van de Mol hebben volgens mij toch nog wat uren liggen speculeren over wat er nu eigenlijk allemaal gebeurd is. Ja, ik heb heel goed geslapen, want het past perfect binnen mijn tunnelvisie. Hè? Dus nee. Ja. De tunnelvisie van heel veel mensen was misschien Filip. En Filip is afgevallen gisteren. Ja. En dat was ook dezelfde Filip waar trouwens de rest had op ingezet buiten de Mol. Ja, dat is iets heel strafs. Ik denk dat ze dat nog nooit gezien hebben in de geschiedenis van de Mol. Dus iedereen zat op Filip. Maar dat kan kloppen, want mijn mol is nog altijd Lennart. En Lennart heeft eigenlijk tijdens heel de reeks vrij spel gehad. Dus die kon zich beslissen waar hem kwam zitten. Zoals vorige week zat hem bijvoorbeeld in de cockpit. Want niemand verdacht die. En dus ideaal. En wat ook klopt is dat Sven Filip verdacht. Annelotte verdacht Filip, dat klopt. Maar Filip verdacht Sven. En die had geen pasvraag nu. Hè? Dus daarmee is hem maar afgevallen. Dus iedereen zat gewoon fout. Dus het kan zeker. En de vraag is natuurlijk, gaan ze in de finale op de juiste bol zitten? Ja, dat is ook nog iets. Dat is natuurlijk een dingetje. Elisabeth, ik snap wel niet als die mensen dan zeggen van kijk, ik heb al mijn vragen beantwoord in de richting van Filip. Hoe kan het dan zijn dat je nog altijd een groen scherm krijgt? Goh, soms zijn er vragen. Bijvoorbeeld, is de mol een man? Ja. Als het Lennart is, dan heb je ook één punt als je ook al hebt je op Filip ingevuld. Mm-hmm. In welke proef zat de mol? Er zijn heel veel vragen die soms gelijkaardig zijn. Ik had dat in mijn seizoen ook. Ik weet toen dat Kaat eigenlijk alles had ingevuld op Eva. En op dat moment viel Eva eruit. Dus het kan zeker. Hè? Mm-hmm. Je krijgt natuurlijk niet alle vragen als kijker te zien bij de eliminatie, maar soms... Ja, bijvoorbeeld de vraag kon geweest zijn, zat de mol in de proef van Hans en Grietje? Hè, dat die zo Hans en Grietje moesten gaan spelen met de keitjes. Als die antwoorden ja, dan is dat zowel voor Annelotte als voor Lennart geldig. Dus ja, het kan zeker. Ja, maar dus die kaarten moeten helemaal anders gaan liggen natuurlijk, Elisabeth. Als je op een verkeerde mol zit, dus dat moet heel veel stress geven toch richting die finale voor de kandidaten. Ja, verschrikkelijk. En dan is de vraag, gaat je het op één persoon invullen of gaat je het 50-50 invullen? En dan zo snel mogelijk antwoorden. Toch, het blijft toch een soort van kansspel in de mensen hun leven, denk ik dan toch. Nu zondag kan je dus de finale checken op Play 4. Dat zal ook uitbundig gedaan worden, denk ik. Maar misschien moeten we toch, Michael, de vraag der vragen stellen. Het ultieme antwoord liever op de vraag waar wij al weken mee zitten. Elisabeth, wie wordt de mol? Voor mij Lennart. En anders is hij de slechtste kandidaat in jaren. En wie gaat het dan winnen volgens jou ook nog? Misschien kleine gok? Oh, dat is echt super moeilijk. Ik hoop ergens Annelotte. Oh, ik heb heel sympathie voor Sven, maar Annelotte heeft heel veel haar best gedaan, vind ik. Dus ik vind wel dat zij verdient om te winnen. Maar wow, dat weet je. Ja. Het hangt waarschijnlijk van detailvragen af en seconden in die finale. Hè. Mm-hmm. Goed. En als ze op de juiste mol zitten. Wij noteren Elisabeth voor de derde week op rij Lennart. En dan gaan we het vooral zien volgende week. Hè? Goed. Spannend. Hey, tot volgende week. Tot volgende week. Bye bye.